Islamsche Hip-Hop. Cypher Time. Yo. Ik schep levens echte beelden, like Bernini. Ieder zin is een standbeeld, smeet om precisie. Dat sculpteer ik in mijn visie met verbale bouwplotten. En op iedere letterreep leg ik een lasje goud vlotten. En blozen niet de armen laten zijn takt. Ik kan me niet blind storen, om mijn rap geen cataract als die sma. En die koest die boezen om disputant doen. Maar ligt het wel in meerdere gradages, like wie brandwond. Een eerste groot horloge vind het op vlakken. En een tweede groot verstotte klanken vind de klinker sappig. Een derde groot horloge voel mijn tekst in eigen vezel. En de vierde groot bestaat alleen in mijn eigen schedel. Want dat ik schreven had verloren in obscuriteit. Het is er wel, maar liet niet meer aanwezig, like de puberteit. En zelf doet niet veel moeite met de screw gezegd. Voor hem een standbeeld onderna pure vulligheid. Er is geen monumenten, zorg voor rapcreages. Er ligt de lage stof op de grootste tekstprestaties. Mijn boekenkast is een museum zonder bezoekers. En er is zoveel lelijk dat alles overboekert. Er is nog taas genoeg marmer voor het te gaan. Maar er is geen interesse voor de dag voor het te kappen. Te weinig bouwmeesters met een echte stormondrang. En zonder kunstenaar staan we op de rand van ondergang. Een leven zonder kunst is rode win zonder tannines. Of like bibliotheek met alleen een magazines. Het is een maaltijd zonder de vitamines. Of het Gizeh-plateau en Cairo, maar toch zonder de piramides. Er zit levenskracht verschonen lyricisme. Maar de lach van appreciatie al gebukt onder cynisme. De wereld zit gevangen in een cluster van nihilisme. Dus we zweven in de richting van een echte cataclysme. Aight, big up naar iedereen. Zware drops van de maand. Het zou wel zin, jongen. Het zijn er trots op, vet. West-Vlaanderen is aan het leven, aan het gaan. Big up naar Rook ook. En big up naar al de MC's en er momenteel een opgeven voor Best van het Westen. Samurai appreciates it. Onder nog man zijn, we zoeken er nog 3. Je kan gewoon een mailtje sturen naar min. sam.tournee@fatmar.org. Yes, show me some love. If you MC, grab the mic and kill that shit.